In Apeldoorn zijn vandaag alle brieven, kaartjes en knuffels opgeruimd. De spulletjes waarmee mensen laten zien dat ze meeleven, lagen allemaal vlakbij de Naald. De plek waar het drama op Koninginnedag gebeurde. Bij de Naald zelf liggen niet de meeste spulletjes. Maar op het grasveld aan de overkant, daar is het een bloemenzee. De mannen en de vrouwen zijn van een speciaal opruimbedrijf. Ze zoeken tussen de bloemen naar spullen die bewaard kunnen blijven, zoals kaartjes en teddyberen. Dat is heel makkelijk te zien natuurlijk. Je hebt hier allemaal stukjes erin liggen. Nou, die halen we dan voorzichtig eraf. En verder aan kaas en zo, ja, dat blijft wel staan. Want daar kun je dus verder niet zoveel meer mee. De gemeente wilde wachten tot vandaag met opruimen, omdat er in het weekend nog veel mensen naar de plek zijn gekomen. Maar nu is het tijd om op te ruimen. Laat het nu zorgen dat het goed bewaard blijft. Dan kunnen we gaan denken van wat we ermee gaan doen. Ik weet in Enschede bijvoorbeeld, toen met die grote vuurwerkramp, toen hebben ze een boekje gemaakt van alle tekeningen die er zijn neergelegd. Wat wij gaan doen, op dit moment weet ik het nog niet. De spullen hebben meer dan een week buiten gelegen, in de zon en in de regen. Daarom moet eerst de viezigheid eruit. Dat gebeurt in een speciale schoonmaakruimte. En als het nodig is, worden ze ook nog gerepareerd.